Hy gou nee, ons kan Sien kom ons dink dat volgende hulle sê dat hierdie ons regering al hierdie Chinese ons het toelaat al die karre in te bring van hulle. Look here. Chinese mos nie. Watch this shot. Maar hoeveel BMW en dis dan BMW is hy mense toe gaan. Royal. Watch this. Vooraan. En dan. De pannen van Twan is weer weg, ze gaan weggaan. Ik wil dat ze gaan weggaan en dat gaan we doen. Nee, van tevoren is dat niet altijd mag alles op die vis af. Ja, ja. Ik weet niet, als ik wil niet. Please, Maar dan heb je een duivel gemaakt. Top 10 landen in die wereld. Dat kan niet zelfs. En dan van die top 10 is wel 6 Afrikanen. Ik lijk waren naar Chile, dus ik zag het en ik Je gaat next subscribe to I'll say that in your video. Je moet iets is nog. Je moet al wijzen. Je gaat next subscribers of likes krijgen. Je moet zeker goed. Wat? Chicken nuggets. Chicken nuggets. Je gaat next subscribers krijgen. Je weet nog zie video wat Kyle heeft gemaakt. Ja. Hij heeft al 100 en iets likes gedaan. Ja, maar je moet niet zo wijs. La. Dat kan niet. Hulle probeer hy self te maak wat rassies maak nie reg. 'n Swart kaptein wat stem en stil is. Maar is useless. Wait, look at that. Ag, ek kyk reg om nie meer te doen nie. Ek sou miskien net kyk die skore as wat klaar is en dan speel ons wat ek sê oké. Maar My pa kan maar verhoor.